Er komt geen patiëntenstop bij de thuiszorg. Er is justerjoen lang vergaderen, maar ze zijn eruit. Klaas Kuilman over de jeelpine bij de Friese thuiszorg die het nou van de baan is. En Hieke de Vries vertelt over de impact uit je eigen baan verliezen. Goejoen, dit is Bient. En het is nu alweer 4 maanden lien zoend de aardbeving in Nepal. Honderdduizenden mensenlevens zijn in 1 keer verwoest. De aarde trilde vanmorgen onder de hoogste bergen van de wereld, de Himalaya. Meer dan 1100 mensen zijn om het leven gekomen door de schok met een kracht van 7,8. Maar de aardbeving heeft de grootste schade veroorzaakt in Nepal. En de gevolgen van deze ramp zijn daar nog alle dagen te vernemen. En Gerrit, dook je erheen naar Nepal. Collega's ben wij en de koffer is inpakt. Ja, de rugzak is inpakt en de apparatuur de er rugzak ook. natuurlijk. Ja, maar een prot erin, dus het is beter om net mijn koffer door de bergen te sjouwen. Nee, want ook is die te Gerrit Ruijsje, maar een stichting die de inwoners van Nepal daar helpt. Ja. Dat is de Stichting Student en Musahar project. Die binnen daar nog één keer, Stichting? Stichting Studenten en Musahar project Nepal. Ja, heel moeilijk vol. Maar die binnen daar al zo'n 15 jaar actief. En die had daar in die tijd zo'n squalendel zet en een computeropleiding in Kathmandu, de haardstad. Die squalen is vooral in het district Gorkha. Dat is eigenlijk een heel onherbergzaam, ontoegankelijk gebied. Ja, we zien ook beelden van die squalen. Dit is één zo'n squalen. Dit is de computersqualen. En dat is dus in Kathmandu. Maar dit binnen de gebouwen van de squalen in de bergen. En in het district Gorkha. En van die gebouwen is eigenlijk niks meer oer. Het zag er eerst heel mooi uit. Maar door die aardbeving is eigenlijk alles verwoest. Ja, maar even voor de duidelijkheid. Dit waren dus foto's van de squalen. Ja, Sasjo de squalen er dus nou uit. Ja, Sasjo er nou uit. Ja, dat is... er is eigenlijk niks van hoer. En er is ik wel, soms zoals dit gebouw staat nou rij, maar dat is dermate beschadigd dat je er niks meer kent en dat kan je net weer opbouwen. Dus dan moet ik een naaie squallen voorkomen. Dus het komt erop deel dat er zo'n naaie squalendel zet worden. Daar is geld voor inzamelen, daar is helemaal help van Sjerken en squallen, binnen er geld bij wat bracht. En daar hielden ze een doelstelling om zo'n 80 tot 100.000 euro bij elkaar te halen. Maar toch de aandacht die er via u, maar vooral ook via landelijke media west is er uiteindelijk zo'n 230.000 euro bij elkaar halen. Dus daar kan ik nog naaierskwalen gebouwd worden. Maar je ging er net echt heen om te metselen, zeg maar, hè, en te bouwen. Nee. Je ging er meer heen om te controleren wat ze nou eigenlijk die en helemaal het yield. Nou, allereerst gewoon eigenlijk de stichting, tenminste, ik reis in mij om het al jaar in beeld te brengen, om het verhaal te vertellen. Maar de leden van de stichting gingen vooral heen uit belangstelling om wat steun te jaan, om hard onder de riem te steken, advies te jaan voor zover dat ze dat broeken willen. En dus net zozeer om zelf daar mee te werken en zelf het project ter hand te nemen. Maar goed, het is natuurlijk nooit verkeerd dat er wat steun hierbij is, maar de opbouw wordt verder lokaal dienen. Ja, want dit is die wederopbouw, hè? Daar ben ze dus al hier druk mee. Dit binnen neetvoorzieningen, dat stiert er nou. Dus ze gaan een aantal duizenden euro's uitlutsen om een aantal neetgebouwen deel te zetten. Die squalen konden natuurlijk helemaal niks meer. Die zitten boeten en die moesten eventueel in tenten zitten. En toen hadden ze er een aantal noodgebouwen deel zet van dit soort golfplaten. En die gebouwen weer haast voorthellen om weer permanente squalgebouwen deel te zetten. En dat is dus mooi die stichting om gewoon centraliten wat ze daar nou, ja, om ook reportages te maken. Ja, reportages te maken om vooral wat ze doen in de gebieden wat zij binnen, wat ze dwars zullen, maar ik natuurlijk toch wel hoe het Nepal er nou voor stiert. En ik bijvoorbeeld wat de squalen al die en nou ranniëren. Want er zijn natuurlijk ook al verschillende mensen die binnen daar gestudeerd en die gaan ondertussen hun leven oppakt. Sommigen binnen het zakenleven ingang. En van die mensen hoop ik wat beelden en wat portretten te brengen te kennen. Nou, ik ben heel benieuwd. En wanneer krijgen we dan de eerste reportage te zien? Nou, in Bient is het nijdenreis, maar alle dagen, of in ieder geval in 2 dagen, komt er een soort verslag op internet te staan. En alle dagen om kwartier of 3 middags ben ik bij Geert in de media op radio om te vertellen wat we daar beleven. Ja, oké, we zitten niet kijk in het café hè, en toen zei we, het is wel een beetje een betrouwbare vleertuigmaatschappij. We beginnen in ieder geval fort met elkaar, hè. Oh, oké. Maar daarna? Daarna loopt dat we nog even oorstappen moeten, maar goed, let er maar vanuit niet dat alles goed komt. Fingers crossed. Nou, een heel soort succes erbij. Dank voor die verhaal. Als een reportage over hoe Norma Miedema beetje bij beetje de zaken weer onder controle krijgt naar de bron in haar beste pensioen. 12 miljoen euro is de juster tassein, trots zorgverzekeraar De Friesland. En hiermee is de patiëntenstop in de thuiszorg definitief van de baan. Maar is dit nou een oplossing die ook in de toekomst houdbaar is?
Ja, ik praat erover met Klaas Kuilman. Je bent van Thuiswarg, het Friese Land. Dat is de ene grootste aanbieder van Zwarg bij u in de provincie. Van Thuiswarg. Van Thuiswarg, ja. Jo ziet een juster ek aan die onderhandelingstafel. Maar niet net alleen, maar 24 oren zwargaanbieders. Hoe is dat dan daar? Want dan stap je die vergaderzaal binnen. Alle jaar met het mes tussen de tosken. Nou, ik kom wel uit de Westerheen, maar het voelt hij. Niet herder is meer herder. Ja, zoiets. Nee, op zich is het natuurlijk wel spannend, want het gaat net om ambitie. Het gaat natuurlijk om een soort geld. En voor alle organisaties staat het wet er onder lippen. Dat zei ze van, nou, zij kent net verder. En op zich ben we tegenblijd dat de Friesland zijn het van, los van het bedrag, van Jim kan toch dit hier in ieder geval met het leveren van gewoon van zwaar, van mensen die dat nodig hebben. Ja, nog even waarom uit het begin, want dan komt inderdaad de directeur van de Friesland en die zei wij zullen de boezen, het komt goed. Ja. Maar nog even dat moment ervoor, want ja, Jim hebben alle jaren wel het idee, ik denk, ik kan me steeds vaststellen, klamme handjes. Ja, natuurlijk. Bij iedereen. Omdat het koer net verder zou. En op zich is het heel goed om te vernemen dat alle zorgaanbieders onafhankelijk van waar ze het is dat hier en net verder. Want je dreigen mij een patiëntenstop. Ik bedoel, dat is toch echt het ultieme dwang? Nee, dat dreigen we wel. Dat is een misverstand. Dat dreigen we niet mee. Want dat is het meest afschuwelijke wat we dwang kennen. En dat willen we dus absoluut niet. Alleen ontstaat er dan wel het probleem dat gewoon een van de aanbieders die zei van ja, weet maar wel gewoon meer mensen betalen vanuit die zwaar verlenen. Dus op zich is het een heel simpel probleem. Als wij vinden met z'n allen dat we zwaar verlenen moeten, en dat vinden we met z'n allen, dan moet er gewoon voor betalen worden. Moeilijker is het net. Nee. En op zich is het dan heel ingewikkeld, want daarna op landelijk niveau komt het geld van de zorgverzekeraars, dan komt het van het ministerie van VWS. Hartstikke interessante discussies, heel nieuwsgierig, maar op zich voor de uitvoering geldt gewoon, er moet gewoon geld op kleed komen als zwaarverlienst. En ons maar zeggen, jongens, we houden op met de zwaar op 1 oktober of zo. En dat is geen dreigen met een cliëntenstop, dat is gewoon de onmogelijkheid om zwaar te verliezen. Nog even, misschien een domme vraag, maar domme vragen bestaan net. Dat zei ik al. Precies. Ja. Waarom moet de Friesland het eigenlijk betalen? Nee, dat is wat ik zei, van dat is een beetje ingewikkeld. Van of de Friesland het betalen moet of het ministerie van VWS. Want zoals het nou betalen wordt, is het een pot met geld. Waar zowel de Rijksregeer geld in stopt als ook de verzekeraars. En dan hebben we een heel ingewikkeld vereveningssysteem te krijgen. En ook nog weer tussen de verzekeraars onderling. Maar op dit moment is de zorgverzekerde de Friesland is verantwoordelijk voor de thuiszorg, voor de financiering van de thuiszorg in Friesland. Dus die spreken wij als eerste aan. En dat die dan zegt van, maar dan moet wij landelijk nog het een en ander verhapstukken. Dat heeft ze juist zijn. Hartstikke goed. Kan ze rekenen op uw support in die strijd om te zorgen dat we gewoon de thuiszorg in Friesland oerijn houden. Maar goed, dat is dan wel voor 1 jaar, voor het jaar 2015. Ja. Is het dan net een pleister op de kleine wonden? Ik bedoel, tak hem hier met je weer. Ja, nou, het is een aardige pleister, maar op zich hebben we al gepraat dat na de onbestedingsronde, want dat is even juridisch een gedoog waar we nou mee dwaan binnen. Maar op zich, na 23 oktober hebben we al gepraat dat we om de tafel gaan om te zeggen hoe kunnen we een structurele oplossing bedenken, meisignalen van de thuiszorg in Friesland. En dat kan inhouden van dat we zeggen, nou, we moeten kennelijk nog slimmer of nog zuiniger werken. Ik zou net weten hoe. En oors dan zeggen we dan maar wat te jaren naar de regering en zeggen van dit maar de oors. Ja, nou, je verwacht het misschien net, maar collega Gerrit had ik in de zware werken. Nee, maar ik maak je me eigenlijk wel eens een beetje zwargen. Hè? Hoe komt het, we zijn al nog fris en fruitig, maar er komt natuurlijk een tier dat wij misschien wel thuiswaardig neder gaan. Hoe zou je dat zien? Ben je daar misschien een beetje benauwd voor? Nou ja, als je dat er wat verhoort in de zwaardig en dat er minder geld is, dat is wel duidelijk. En wie natuurlijk vroeger wie we wend om elkaar meer te helpen, dat beeld dat spreekt me wel aan. Want dat word ik vaak broekt van, nou ja, wij vinden hier alleen maar gewoon dat alles van boeten komt, maar waarom helpen we elkaar net? Dat doen ze in Boeteland ik. Dat is op zich denk ik net een verkeerde gedachte. Alleen ja, er zijn natuurlijk een hulp de meesten die hebben geen hulp of die hebben dermate problemen thuis dat ze eigenlijk constant hulp nodig hebben. Nou ja, dan maakt je natuurlijk wel heel wat zwaarder genoeg. Zeker ik, omdat de verzwaringstehuizen zouden ze ook koeren, wat er eigenlijk een beetje tussenin zie, die verdwijnen min of meer. Ja. Dus wat dat betreft, dan maken ze er ook om. En wij binnen daar zelf aan de beurt, ja. Ja. En moest je net verzien hoeveel zorg er al, wat dan heet de mantelzorg, dus de nijsten dien wordt. Dat is in Friesland een enorm soort. Mensen die kloppen pas om voor professionele zorg, als het echt nodig is. Wij zijn net een provincie waar mensen zeggen, ik heb topbelasting betalen, dus ik wil maar zorg hebben. Vaak komen we in situaties durven zeggen, hier en ik wil wat jij erbij ken. Of dat de overbelaste mantelzorg, dat we zeiden van, hier wil wat jij erbij ken. Want op zich is deze provincie, er is geen bevolking die zei van,
lever je me zwaar omdat ik er jocht op haar. Zo werkt het hier niet. niet. Je zelf, want nou hebben we een tijdelijke oplossing voor, misschien komt ik wat langer een oplossing, maar over de langere termijn maak je dan niks zwaar een oer, met name toch deze mensen die het eigenlijk al te laten aankomen, die het eigenlijk al net aan kennen. Dat maakt me eigenlijk net zo zwaar, want uit alle publieke opinies en opiniepeiling komt dat 80% van de bevolking, van links naar rechts, die zei van het is hartstikke nodig van dat er goede thuiszorg is. Die vrouwen, binnen het algemeen vrouwen, die werken zich uit de naad om het al van wat te krijgen. Ja. Dus op zich dan denk ik van, als de politiek gewoon luistert naar haar achterban, dan komt het hartstikke clear. Daar ben ik helemaal niet bang voor. Nee, en een omslag. Er komt een moment van een omslag. En op zich, het rigide financiële beleid, hoe is het in de holle helft om 400 miljoen te bezuinigen op thuiszorg, terwijl Stagelijk zei, wat zo terecht zei, van we kennen net meer naar het verzwaringshuis, die logica die kan ik net in uitlezen. Daar zit geen logica in. Het is helder. Nou, ik denk dat gewoon de meesten zien we al vissen te lang thuis waaien blijven. Hè? Want ik had zelf bij mijn squad nog eens maken. Die hebben heel lang thuis wennen en die hebben constant vooral van de thuiszorg over de vlier. Nou, dat is heel dreig. De door moest die op een blijven, koffie zetten en eigenlijk hier ze volle jaar in een verzorgingstehuis moeten. Ja. Dus ik denk wel, en ik weet gewoon dat ze het heel zwaar hebben. Dat ze hartstikke hard werken, al die vrouwen. Ja. Ja, maar goed, juist in elk geval een joeg-hij-stemming kan ik me zo vaststellen. Want voor dit hier ben je in elk geval voorlopig veilig. Joeg-hij is wat door dreun. We kunnen zeggen van de slag is won, maar de oorlog die rent nog. Dank u wel. Deze week volgen wij Norma Miedema van Verwert. Peer Mannelien baande haar beste opvangcentrum voor Sluinoor en kwamen ze onder de groen te zitten. Maar stadig gewoon klauterde ze weer wat bij de wal op. Sjoch, naar deel 3 van uw riegen. Ja, we douchen samen. Doucht de German in Ko? Ja, dat is reuze gezellig. En het is ook een meisje, dus die vindt het ook heerlijk om mij wat te tutten. Ik heb die beesten allemaal en die kinderen nergens anders terecht, dus ja, ik heb ervoor gekozen. Nou, daar krijg je natuurlijk heel veel liefde van. Ik bedoel, ik zou me liever door het vechten dan dat die beesten nooit weer weg kan. Bij de beste opvang van Norma Miedema onder Rijp in Verwert had van de middag een grote bronwest. En ik had mijn beesten eruit gehaald, achter elkaar door. Wat ik eruit kon krijgen, heb ik eruit gehaald. Wat ik er niet uit kon krijgen, is dood. Nou, we zijn in het Friese belevingsdorp, in Allegewier, de Oud-Reserveroute weer af. En we zijn ten gunste van Norma Miedema. Wat spreekt je over zo aan in Norma? Haar achtergrond een verhaal, waarom had ze het doen, dan waarom had ze op zijn palengroen zitten, geef me al die beesten. En mijn beesten die oude leefden en eigenlijk de grote boetenwereld, ja, oordeelt altijd. En ik denk dat men gewoon heel gauw, dat hij zelf ik, maar ik denk dat het zij heel wat les van hand. En beesten oordelen net, die hebben leef. Als ze ziet het haar zelf nog wat fut natuurlijk, hè? Ja, klopt. Ja, maar de beesten gaan voor je. Dus nou voor het weekend nou meer en het gaat net om mij, het gaat om die beesten. Ik zie me daar zorgen van die beesten, dus het gaat mij ook om die. Ja, het is natuurlijk onvoorstelbaar wat er allemaal aan acties zijn en dingen. Maar ik moet je heel eerlijk zeggen dat ik het lang niet eens allemaal meekrijg. Want ik kan er is geen tijd voor om dat allemaal te volgen. En dan vertellen mensen me dat en dan weet je gewoon niet wat je moet zeggen. Je weet niet eens wat je moet voelen. Dat wie Norma vlak naar de brand. Bij deze. We hopen dat je er weer mee kan. Ja. Komt helemaal goed. Nou, super. Jij zit er mooi bij. Pas in de weekend daaropvolgend kregen ze de enorme omvang van de stiepen in de gaten. Heel veel succes. Ja, dank je. En dat docht dat mooie mens. Het is niet dat een paar mensen zouden hebben met veel geld hier Norma bouwt in leven weer op. Het is echt duizenden mensen die het waarschijnlijk zelf niet eens komen missen. Die gewoon, sommigen €1, anderen €5, anderen een tientje. Maar het is zoveel mensen die met geholpen hebben om dit mogelijk te maken. Dus dat is ook een enorm goed gevoel natuurlijk. Hè? Dat zoveel mensen erin geloven.
dat ik weer opnieuw kan beginnen. Hè? In die geloven. Ja, in mijn geloven. Ja. Dat is echt onvoorstelbaar. Hoor. Ik ben nou met de boekhouding bezig en dan is het gewoon bankafschrift uitdraaien. Gewoon zo'n printer die staat gewoon een uur te ratelen. Normaal zoveel transacties. Het is onvoorstelbaar. De brieven, de kaarten, alles wat ik gekregen heb. Het is echt hartverwarmend. Het moet duidelijk wezen. De oude Norma is weer waarom. Breekie. Best er weer. Best hem inderdaad, ja. Donder even op. En morgen, dan is het laatste pad van deze riegen. Vele de Vries, wie nog maar oorl hier oud, doet ze verstoren. Aan hem, Hieke, voer na een drege periode stiepen bij lotgenoten. Snijn is er in Snits een speciale kuier, speciaal voor ouders die het in het verliezen ben verlen hebben. Omdenken is nedig, want er zit nog heel tijd een taboe op. Hieke, welkom. Ik vind het wel stoer dat je zit aan tafel om je over te vertellen. Want is het indien nog een taboe altijd? Nou, een taboe, dat is het eigenlijk net. Maar het is, maar kijk hoe het er zelf maar omgeest. Was het de ene keer wel graag kwijt aan de mensen die het niet kennen, leest, of de andere keer lauwer net. En denkst van, nou, ik ben nou maar iets anders bezig en dan begint het er net over. Dus het is eigenlijk, proberen wij het wel steeds meer bespreekbaar te maken. Ja. En wat is je verhaal? Want hoe lang is het Lien dat Veerle verstoor? Nou, Veerle die is overleden in 2007. Ze is dik overleden. Ze is 31 juli 2004 geboren. En we dachten eerst dat we zo'n baby hadden, maar helaas bleek na een week dat ze dus een ernstige hartaanwijking had. En daardoor is ze dus, moest ze dus al maar een lietse 2 weken moest al opereerd worden. Toen heeft ze een lietse buisje bij haar hart geplaatst. En daarmee zijn ze van ze had nog een zware waar maar een soort operaties te gaan. Maar je hebt wel goede hoop. Ja, we hebben steeds goede hoop, ja, want ik van andere mensen die het bij kregen maar een hartaanwijking dat het heel goed ging. Daar kan ze net zo goed een voorspelling op doen, maar wij hebben altijd hoop dat ze grut gebracht worden. Ja. Maar met dit hart kan ze jong volwassen worden, zijn de dokters in het ziekenhuis. Ja, en waarom is het dan toch misgegaan? Maar de tweede operatie, toen ze hier een buisje en dat weer verbinding met de longen. Want haar bloed ging gelijk via de aorta weer het lichaam in. En toen heeft ze de eerste keer een buisje geplaatst, maar de tweede keer moest er een groter iets voorkomen. Want een baby verdubbelt qua gewicht, dus dan moet er 2 keer volle bloed terug het buisje. Ze kon geen zuurstof krijgen? Ze kregen geen zuurstof in haar bloed, want het bloed ging net langs de longen. Het ging gewoon terug een gat. Tussen haar beide hartkamers ging haar bloed zo weer door de aorta haar hele lichaam in. En daardoor zeggen we dus dat haar vingertjes die waren wat blauw en haar lipjes waren wat blauw. En dat weer teken dat ze dus met een rotgang naar het ziekenhuis moest. En dat er dus een heel soort aan de hand weer. En toen is ze dus in november 2006 is voor haar tweede operatie gegaan. En dat hebben toen de cardiologen, de kindercardiologen in Grains, dat vergaderen. En toen zeiden ze van nou, het wordt een hele zware operatie. Maar als het goed lukt, dan kan ze het 10 jaar weer vooruit. Dus wij hebben een goede hoop, maar en natuurlijk zien ze dan wel dat de risico's onvast zitten. Maar dat schoven we dan aan de kant, want we gingen gewoon voordat zij weer verder komen. En dat ze dus weer meer energie hier, want haar zuurstofgehalte in het bloed, dat we altijd maar 60 of 70% wil. Als het zo'n mens is, heeft meestal 90, topsporters 94% zuurstof in het bloed. Dus wij willen natuurlijk graag dat ze met deze operatie weer heel goed geholpen worden. Ja. Alleen het pakte helemaal net goed uit. Ze is in het ziekenhuis gekomen. En de operatie duurde ten eerste al volle langer dan dat ze gepland hadden. En uiteindelijk gingen ze zenuwbaan raken bij het hart. Tijdens de operatie werd er ook eens een pacemakertje hebben moest. En uiteindelijk moest ze toen herstellen van de operatie. En dan moet ze medicijn opbouwen. Maar dat duurde al volle langer dan dat verwachten we. Dus ze blauw maar op die intensive care en duurde maar. En wij zitten maar te hopen. En uiteindelijk moest alles on de dokters oerletten. Dat is zo machteloos. Ik kon haar net even vastpakken, want ze loos steeds maar in dat bedje. En ze kon er net eens uit, want ze hier alle keren
slangen hier ze om haar heen. En dus dat wie die memme had het dan wel zo verschrikkelijke zeer. Dat is gewoon, mijn memme had is maar brutsen. En, ja, vreselijk heftig verhaal. Van de morgen hebben we naar die west, naar die Tawest, naar het Gref. Ja. Dus even zien. Eigenlijk jaar ik je net erin. Je jaar alleen nog maar meestal maar later erin. Ik wie in het begin heel lelijk. Nou, waarom is mijn leven nou zo dat ik hier een keer per maand erin? Waarom is mijn leven nou zo dat ik hier dit alleen nog maar voor het dwanken? En dit is Veles Grefke. Dus ja, dat is het luchtje brandt nog. Het raam van die leven, dat is dan eigenlijk dit, dat glas. En daar is voor altijd een barst in uw leven, zeg maar. Dus in het glas hebben ze een barst maken. Ja, het helpt mij gewoon een rustig gevoel, zeg maar. Dat ik echt even mijn haar alleenig ben hier. Door alle drukte die er in het gezin is, neemt ze af en toe gewoon even tijd. En zit je maar de seizoenen. En in het begin dacht ik, nou is het alweer winter, alweer een winter zonder haar. Ja, ik denk er alle dagen aan. Ze zegt ik wel, er is geen kind zo aanwezig als een kind dat wordt gemist. Dat is eigenlijk wel heel raak. Ja, dit wie van de morgen. Is het trouwens, want er zei van, ik kom heel vaak op het begraafplak. Is het echt vaak gespreksonderwerp eigenlijk? Een gespreksonderwerp in uw gezin? Ja, of mijn vriend, mijn kunde? Ja, ik ben er met vriendinnen wel geweest. Ik ga er vaak met mijn man even heen. Ik word de bijna net te vaak vervregen. Ik vind die moeten hun eigen gang daarin gaan. Maar ik veroordeel meestal is het soms best wel moeilijk om wat je niet te zeggen natuurlijk. Hè? Want het is altijd, wat kun je zeggen? Of vind maar eens de goede woorden. Ja, precies. Het is voor mij binnen steeds maar wel vreun nauw vallen en vreun waarbij komen. Waarvan als denkst van, dat hier ik net verwachten, maar dat is toch fijn. Ik heb gewoon bezoekhand in het begin en die gingen gewoon zitten en die luisteren gewoon naar mij. En dan zit ik gewoon een oren te vertellen over wat er allemaal gebeurt wie in het ziekenhuis en daarna maar de begrafenis en hoe ik me viel. En het meest kan gewoon luisteren naar je, hoe je je voelt en dat ze er van je binnen en dat ze komen. Dat is gewoon al zeer te waarderen, want je weet wel, vreugde is altijd heel makkelijk en goed te delen, maar het verdriet om dat maar kort te delen, dat is veel moeilijker. Ja. En daarom waardeer ik het gewoon dat ik misschien wat minder vrienden heb, maar dat ben wel hele waardevolle vrienden. Ja, dat is absoluut zo. Want toen zit ik bij de vereniging Ouders Overleden Kind, de stichting Folk. In Friesland had het 80 leden, 80 lotgenoten. Had dat ook geholpen? Ik kan me namelijk vaststellen dat heel belangrijk is eigenlijk, dat je in zo'n situatie zit. Ja, ik kwam in contact. Mijn man weer aan het werk en toen bel ik maar die vereniging. En toen ben ik in een gespreksgroep gekomen in Friesland. Maar er waren 3 orenvrouwen en die hier een jong bandje verlend. En wij hebben heel soort om elkaar hand. En we sjuggen elkaar nog wel een paar keer per jaar, zeg maar. Het is wel minder worden het contact, maar we hebben nog steeds wel een heel soort herkenning bij elkaar. Van, ik voel me nou sa en vooral rond de dagen van de sterren en van de jeedjes, dat zijn altijd moeilijke dagen. En dat sterkt elkaar dan. Ja, dat kan je een soort delen. Ja, dank voor die verhaal. Nou, snijden is er dus in Snits een kuiertocht speciaal voor ouders die een ben verlenen hebben. En kan elke niet er trouwens in, Hieke? Ja, iedereen. Ik net leden ben welkom. Oké. Ja. Ons vier, heren, ik tiegetank voor je komst en je verhaal. Ons vier, mom, dan ben we er vanzelfs weer. Voor nu nog een hele gezellige jong. Dag. Hey, hallo! Vind je met Frieske Landskip extra saai? Morgen komt Bient met de oplossing. En ik kan het je nou al verklappen. Nikken de vrouwen in het Frieske land.